Bedorven gedachten. Mijn gedachten zijn bedorven. Ik ben ze vergeten. Ik heb ze vannacht buiten de koelkast laten liggen. Ik teer op teer. Op teer, op keer, op keer, op restjes van weleer. Maar deze gedachten zijn al gestold. Jus kun je beter niet door de gootsteen spoelen. Dat kan de gootsteen op den duur verstoppen. Net als mijn gedachten op den duur mijn lichaam verstoppen. Wat me duur komt te staan. Ik ben ook soms net een gootsteen. Soms gaat er iets in, soms komt er iets uit. En soms blijft alles in stilstaan. Maar de rest gaat door. Opeens is het stil. Een gouden avondzon kruipt naar binnen en schijnt. Over waar het eens zo bevolkt was. Bevolkt was. Ik zie mezelf weer. En er bewegen mensen om me heen. Het is alsof ze me iets willen zeggen. Een gedag willen zeggen. Ze gaan naar het licht. Een eind aan de pijn en het lijden. Ik zie het niet. Het licht is te fel. Maar ik weet wel. De keer toen het licht nog blauw was. Mensen kwamen. En kwamen wat heel mooi was. Maar het was slechts schijn. Een hoopje gruis met een mooie geelroze zon. En een gevoel of het allemaal voorbij is. Spreken de bomen nog liefde? Spreken de bomen nog liefde? Zij worden gekapt. Spreken de woorden nog liefde? Zij worden afgekapt. Ik ben net als een roepen in de woestijn. Maar ik woon in de woorden en de bomen hoor ik zachtjes zingen. En een wind voert de woorden langzaam weg uit het zicht naar een betere plek. De wereld in mijn hoofd breidt zich allemaal verder uit. Een werkelijk paradijs. In het hier en nu spreken de bomen ook zo. En slaan een brug van mijn innerlijk naar de realiteit. Innerlijke rijkdom was al uitgestald over de wereld. En ik zie, ik kan het echter niet altijd delen. Ik beleef het in mezelf. Nu ik die boom nu ben, kunnen mijn mensen me wel zien bloeien. De gedachten geuren aan de takken. Wie er voor open staat, kan ze pakken. Voor wie niet, verzacht het beeld in liefde. You can find me hiking mental mountains. You can find me climbing the sea. But you can find me in being me. Waiting for the mist where nothing seems to be. In a land of blandness, there lies a key. To observe the land with second eyes. Feelings in color socialize. The land pregnant with aspirations yields positive vibrations. Black, gray and white plumage, now dancing rainbows, iridescent shows. Twilights of thoughts cover the entire nation, while champagne pink blankets cover all vegetation. Anxious as a child for things to get by, colors are now raining as presents from the sky. They pet your eyes. They embalm you to no end. Feelings in color are the firm hug from a long lost friend. Opeens is het stil. Dat gaat over het ziekenhuis waar ik geboren ben. Het oude Sint-Jozef ziekenhuis in Eindhoven. Aan de Aalsterweg. Toen dat afgebroken werd, heb ik daar anderhalf jaar wat ze dan nu noemen geurbekst. En daar scheen de zon heel mooi naar binnen door zo'n glas in lood ramen, zeg maar. En nadat ik daar rondliep, nou zou dat tegenwoordig niet meer mogen, maar zag ik aan de overkant van een van die gebouwen, een gebouw waar ik gelegen had, voor de ziekte, ik heb de ziekte van Crohn, daarom lag ik daar. En ik zag daar tegenover, zag ik de neonatologie, de afdeling voor baby's, waar ik als baby gelegen heb onder UV-licht, om mijn lever te activeren, omdat ik een andere bloedgroep had. Vandaar dat ik aan het gedicht gekomen ben, opeens is het stil. En dat hebben ze ook in het blaadje Hoor van dat oude Sint-Jozef ziekenhuis toen in 1991. Hebben ze dat toen daarin geplaatst. Met een foto die ik daar genomen heb van zo'n wenteltrap met glas en lood. En dat met die andere, dat is met die bomen. Ik ben een bomenliefhebber. Contact hebben met zo'n boom is verstilling. Want ziekte dicteert introspectie. En met zo'n boom contact hebben, dat is verstilling in een wereld die allemaal doorholt. En het is alsof je in het oog van de storm staat. Dus dat je dan kan het tot rust komen. Want het is ontzettend moeilijk voor mij om er staande te houden in een stad als Rotterdam. En er heerst ook helaas heel veel negativiteit. Dat is heel moeilijk.
En dan, ja, die andere is natuurlijk met die grootzin, omdat ik dan pijn heb en nierzin, dat natuurlijk al, soms dan wat blijft staan, vernauwingen. Dus dat ging dan daarover. En Waiting for the Mist is totaal iets anders. Dat gaat erover, ik heb synesthesia. Dat is versmelting van zintuigen. Ik heb ook enkele keren al bij symposia mogen optreden met bepaalde werken die daarover gingen. En dit is eigenlijk een gedicht wat ik een ensemblestuk van aan het componeren ben. Want ik componeer muziek waar dat in voorkomt. En dat gaat dus inderdaad over versmelten van zintuigen. Ook weer een hele mooie zonsondergang. En waarbij ik dan extra kleuren zie die ik moeilijk kan beschrijven. Dus dat is in een notendop, zeg maar, deze gedichten.